HVO staat voor Hydrotreated Vegetable Oil. De basisgrondstoffen voor dit product zijn plantaardige oliën, afvalvetten, afvaloliën. En dan gaat men die verwerken in een hydrolyseproces. In dat hydrolyseproces wordt waterstof toegevoegd aan deze producten. Het is een vloeibare brandstof die vertrekt van plantaardige producten. Met andere woorden, het is een koolstofarme brandstof die bij verbranding tot 90% CO2 reduceert. HVO is wat wij noemen een drop-in brandstof. Dat is een brandstof die je kan gaan vermengen met stookolie. Het zij in een kleine hoeveelheid, het zij gradueel gaan opvoeren naar een grotere concentratie, met uiteindelijk als doel om stookolie op langere termijn te gaan vervangen door deze nieuwe brandstof. Het voordeel daarvan is dat je kan mee evolueren met de markt. Met betrekking tot de verwarmingsinstallaties is het een absoluut topproduct, want je hoeft aan de bestaande installatie helemaal niets te veranderen. Dus je werkt met je huidige systeem en je voegt zonder probleem die nieuwe brandstof toe.